waar is eigenlijk andersom? Geen betaald os. Goedemiddag. Hallo. Goeiedag. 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 Wat een schitterende, ja, wat zullen we zeggen? We noemen het een piepelwagen, een promotiewagen. Want daar ziet geen piepel. Nee. Stappen van de waterscouting de Windwaters. Goedemiddag. Ik zocht al een paar fietsen. Ja? Ja, en ik zie er nog een paar vluchten. Ja. Maar jij zit hier om de waterscouting te promoten? Nee, we hebben ieder jaar inderdaad dat wij een paaseieractie houden. En normaal doen we dat gewoon met echte kippeneier. Echter dit jaar zijn de eier zo duur dat we eigenlijk op alternatief zijn gegaan op chocolade-eitjes. Oké. Het is inderdaad dat wij door wel deels de vereniging met proberen financieel te ondersteunen. Dus dat wil zeggen de lui die de eitjes kopen, een deel daarvan inderdaad is een opbrengst voor de kas van de vereniging, wat we heel erg nodig hebben inderdaad. Ja, want zoals alle verenigingen. We hebben het allemaal een beetje moeilijk inderdaad, het is allemaal duur en ook een vereniging moet er af en toe inderdaad even aan trekken om het financieel allemaal weer waterdicht te houden. Ja. Klopt, ja. Oh, leuke woordspeling, Yes. Waterdicht. Ja. Hey, maar wat duidt de waterscouting? Wij stonden eigenlijk voor best wel een sociale plek in de gemeenschap dat wij voor de kinderen wekelijks activiteiten organiseren op het water en op het land. En dat is verder een waterscouting. We hebben de combo, gesprekken. We hebben zeilvletjes, waarbij de kinderen dus onder begeleiding met de staf. Dat zijn die hele kleine buurtjes. Hele kleine buurtjes inderdaad. Maar waarbij we dus de kinderen leren zeilen, totdat ze op een gegeven moment zelfstandig kunnen gaan zeilen zonder staf. En dat is best wel leuk, een stukje vrijheid op het water, zeg maar. Maar ja, dat is eigenlijk sport en spel op het water, zeg maar. En proberen we ook te combineren met spellen op het land. En de jeugd van Torstijd, dat is dan de... Het zijn allemaal waterscouts. Dat is de oudste tak wat we hebben. Dus we hebben 3 verschillende speltakken, ingedeeld op leeftijd. En dus we hebben de allerkleinste, dat zijn de dolfijnen, dan hebben we een middelste groep van kenners en een oorige groep, dat noemen ze de wilde vaart. Ja. De wilde vaart? De wilde vaart, dat zijn de wilde vaarders nog. De wilde vaarders? Ja. Wie wil nog wat vertellen over de waterscouting? Jongens, kom eens even, kom eens naar voren alsjeblieft. Kom maar. Jazeker. Nou, wie noemen ze dat? Een wilde vader? De wilde vader, ja. Wilde vader. Ja. En hi, ik ben Bas. Ik ben Koen, mensen noemen me ook Kuin. Er zijn meerdere Koenen hier, dus ik ben een Kuin. Kunnen we elkaar onderscheid maken. Oké, zit er hier nou ook meerdere koenen bij dan? Die is nog niet hier. Oké. Vertel eens, wat is er zo leuk aan waterscouting? Als de jongeren bussen dus gewoon spelletjes spelen, gewoon gezellig met vrienden dingen doen. En die dus gewoon zeilen en leren ze ook een beetje dingen plannen. Dus we gaan dan op kamp. En dan afgelopen jaar zijn we van Utrecht naar Amsterdam gevaren en dan weer terug. En dan moeten we dat dan zelf regelen. En dan, nu gaan we dan een klus doen. Dan moeten we er ook zelf geld voor verzamelen. En dat vind ik wel leuk. Wat is een klus? Gewoon, wij gaan dadelijk hout stapelen. Dus gewoon werken. Veel geld en dan kunnen we er van op kamp gaan. En dan regelen we dan dingen met. Dus je verdient eigenlijk zelf het geld voor het kamp? Ja. Oh, dat mag ze ook maar zelden mee. Ja. En hoeveel geld is er nodig voor ligt kamp? eraan wat we gaan doen. Wat God je dit jaar doen? Dat weet ik eigenlijk nog niet. Wat gingen we doen? Planningboek van De kamplocatie van Lid naar Zeeland. Dus Lid, Zeeland en dan... Maar terug. ook weer varen? Ja. Ja, hoe je dan vanuit Lid vertrekken naar Zeeland? Help me even, hoe let ook alweer eens. Ja, dat horen we ergens. Oké. En hoe lang duurt ze erop dan? Ongeveer 2 weken heen en terug. En dan hebben we dan een boot, een vlat, en dan hebben we dan een motor erop zitten en dan doen we slijpen. Dus dan achter elkaar liggen en dan Slijpen, zeilen, roeien. slijpen, zeilen, van alles.
Ik ben wel eens een waterscouting tegengekomen, Ja. inderdaad, op de Maasplas. En die hadden inderdaad ook allemaal elkaar op slijptouw, Ja. min of meer. Ja. Wie lang zit zich er al bij? Dit is mijn tweede jaar bij de Wilde Vaart en ik zit er nu vanaf groep 6 bij, dus dat is, hoe lang is dat? 9? Ja, vanaf 9 moesten we het op 5. Ja, dat is de jongste ja, spel. 9 jaar. Ja, 9 jaar. Maar hoe lang moest ze erbij blijven dan? Ja, zolang als ze wil. Toch? Ja, hierna, dit jaar ben ik gestaft, dus een weerse leiding over een groepje. Totdat ze geen zin meer hebben, of Ja. niet meer kent. Ja. Ja. Goh. Een staf liep me ook wel leuk. Ja, Dat ze met die kleine men op paard giers en dat ze... Gij sticht die dan ook leren zeilen? ja, In die hele kleine vletjes? ja. Ah, liep me wel erg leuk. Jawel. En dan 2 weken gaan ze dan zeilen, bijvoorbeeld, wat hij net vertelde, van Lid naar Zeeland. Ja, een trektocht. Ja. Zo zelfstandig mogelijk. Dat proberen we inderdaad de wilde vaarten net zo zelfstandig mogelijk. Dat ze hun eigen trektocht eigenlijk organiseren en uitvoeren. Maar was dit ook net al zei, Ja. dat de sociale component groot is. Ja. Dat We is hebben- wel, ja. ik kom weer even terug op dat zelf geld verdienen voor op kamp te gaan. Het is niet allemaal vanzelfsprekend. Ze leren dan ook met geld omgaan en plannen en Ja. dingen Nee, doen. wat ze inderdaad merken is dus voor de jongste leden, de ouders betalen het kampgeld. Echter, als hij even lekker wil uitpakken, is het allemaal gaat duurder. En dan als de ouders de beurs moeten trekken, dan kan het heel duur worden. Dus waar ze hiervoor gekozen hebben, is dat ze zeggen van oké, een deel van het kampgeld kunnen we eigenlijk verdienen door zelf acties, dus werkzaamheden te verrichten, hoe het geld gegenereerd kan worden, hoe ze dus eigenlijk hun kampgeld met kunnen financieren. Heel goed. De Ja. extraatjes ook. De extraatjes inderdaad. Ja. Ja. Wat zien de extraatjes? Nou, de kinderen bijvoorbeeld van Utrecht naar Amsterdam gaan, dat is dan ja, best, nou, kost wel geld. Maar als ze bijvoorbeeld vanuit onze eigen verenigingen naar ergens anders zijn varen, hoeven ze bijvoorbeeld geen boten te huren. Dus het zijn allemaal dingen van waar wil ze heen, wat wil ze gaan doen, Ja. dat zijn dan de extraatjes. Ja. Hoe lang zit Stig bij de waterscouting? Ik ben begonnen, even denken, ja, ik zit al 30 plus nu. Dus ik ben inderdaad als staflid begonnen. Ik heb de verkenners gedaan, ook de wilde vaart vroeger. Inmiddels zijn mijn kinderen ook als kind opgegroeid, die zijn nieuw staf. En ik ben eigenlijk nu actief als penningmeester in een vereniging. Moesten die kinderen erbij van pap of hebben die er toch wel vrijwillig voor gekozen? Nee. Dat is eigenlijk bijna een verslaving. En dat zeggen we ook, de bus en scout voor het leven. Als we elkaar nu tegenkomen, boete het verenigingsleven of als oud-leden elkaar dan treffen, toch op een of andere manier, dat is toch een soort familie. Dat is wat ik zeg, de bus en scout voor het Nou leven. ja, als ze samen in hetzelfde schuitje zitten. Ja. Letterlijk Ja, en denk figuurlijk. beroes met de woordspelingen. Nee, dat doe nee, ik maar even dat- mij. dat- precies, Maar maar dat, dat is het. dan Ja. ben je op elkaar aangewezen. Juist. En er is een bemanning samen. Juist, Dus dan juist. leren ze ook met elkaar Juist. dealen. Dealen, dan moesten elkaar luisteren. Kuin zelf is ook boots geweest. Boots is dus de hoogste rang in de boot. De bus is verantwoordelijk voor alle leden die in de boot zitten. En dan moet wel geluisterd Ja, worden. want de er zijn- bootsman. De bootsman Ja. inderdaad, ja, klopt. Ja, Zelfs heer zit kuin tegen dich. Ja, ja, goed, omdat we zoveel koenen hebben, ja, moeten we wel even keuzes maken. Dus, Ja. ja, vandaag. Ja. God, 30 jaar plus bij dan heeft ze er heel veel zien komen, maar ook zien gewoon. Ja, maar het schoene daarvan is inderdaad, als we dus een reunie hebben, dan, als ze dan bij elkaar komen, dan is het weer een dikke mik. Dat is het gewoon dat gevoel van vroeger als we vertrekken. Hoe duk zien die reunies? Nou, dat mag wel verklappen inderdaad. Eens even denken. Volgend jaar is het inderdaad 50-jarig bestaan. Of 2 jaar, sorry. Voor 2 jaar is het 50-jarig bestaan van onze vereniging. En dan gaat je groot zo uitpakken? Ja, we willen een groot zoek pakken inderdaad. Ja. En echt proberen al die oud-leden, al zijn ze 50 plus, 60 plus, die willen we weer allemaal bij halen. Ja. Ja. Alle opvarenden van nu en van vroeger, die... Ja. Ja. Hoeveel mensen praten we dan? Even denken. We hebben nu een ledenaantal van 91 huidige dus jeugdleden, maar ook technische staf hebben we bijvoorbeeld ook. Dus oudleden, zoals van Kuin bijvoorbeeld, die zijn in Wilde Vaart geweest.
willen zich op een andere manier inzetten. Die zijn bijvoorbeeld technische staf. Dus het heel veel onderhoud wat we moeten doen, daar zitten die zich voor in. Maar ik denk als we de ledenlijst ons bijhouden, ik denk nou 300 man denk ik dat we wel, helaas, ook door verschillende overleden van zijn overleden. Ja. Dat Chris natuurlijk ook. Ja. Ja. Maar dat is ik vind dat leuk. wel indrukwekkend, dank je. dat ledenaantal Ja. Ja. voor een waterscouting. En dat wordt alleen over heel. Ja, dus alleen heel inderdaad, dat we nu 91, dus er staan alle volwassenen, alle kinderen bij elkaar. Ja. Kuin, Ja. zit ze op hete kolen? Moest ze ergens heen? Ja, we hebben de klus dadelijk, hout stapelen. Ja, dat zei ze ja. Ja, Ja. En dat is belangrijk. dat is heel Want belangrijk. dus lood gewoon, Ja. lood zich vooral niet ophouden door ons. Nee. Krijgen we ook nog zover dat we nog even samen op de foto gaan? Ik vind dat genoeg klus komt.